Jouw tochten er met een vlaggen op het bregen. Ja, behoefde vlaggen uitsteken. En bij de bregen dus ik. Een vlaggen ophellen bij de pompwij. En die bevestigen aan de bregen. Dat is een feestelijke dag. En daar hebben we heel lang op wachten moeten dat dit besluit van morgen aanbeuren. En er ben een hoop met blij in beetje. Ik denk dat er aan de volle meer vlaggen uithingen in beetje. Wat een feest, wat een feest. Prachtig, toch? Ja, je moet echt even de street op. Ja, dat is echt een ontlading. Prachtig. Hartstikke mooi. Ik ben er heel blij mee. Je ziet het echt clear bij de computer. Ja, bij alles. Bij alles. Mijn Facebook, nou ja, neem het maar. Prachtig, toch? Ja, lekker wezen. Ja, mooi. Ja, mooi. Ja, mooi. Hang de vlag op. Ja. We zijn ontzettend opgelucht, want het is wel een dubbeltje op zijn kant. Er is jarenlang voor gestreden. En nu heeft het recht uitgesproken dat het economisch belang meer dan ooit is aangetoond. En dan kunnen we ook verder en is er eindelijk duidelijkheid. Ik ga naast eerst even naar de kroeg, dan houdt er even over, meestal. En dan hoop ik dat we zo gauw mogelijk aan de slag kunnen. Net alleen nog met het kanaal, maar ik ben niet bezig, want je moet wat gebeuren. Hè? Ik bedoel, de mensen moeten erop blijven willen, je moet wat te beleven wezen. Dus we gaan nog een berg werk te doen, maar dit is prachtig werk, dit is geweldig. Het is geweldig, super, het had veel eerder moeten. Het is, ik denk dat niet alleen voor mij, maar voor iedereen hier in het dorp en aan het kanaal, dat het een hele opluchting is. Ook de mensen hier in het dorp zie je wel dat vlaggen hangen uit, iedereen is enthousiast. Geweldig. Proost, jongen. Ik denk dat wij 2-3 personen aan gaan nemen. Dat, die optie die hebben wij overwogen inderdaad. Ja, ook omdat als je 7 dagen open gaat, moet je wel... Bootsmensen zijn vroege mensen natuurlijk. Dus je moet ook vanaf een uurtje of 10 moet je al open zijn. Tot, voor de normale klanten tot 's avonds laat. Dus ik denk wel dat er inderdaad mooi wat personeel bij mag komen. Ja.